Jo staan ze voor stom mee. We zijn nu in Panningen in Doksus. En daar vind ik volgende week een schitterende finale plaats van alle deelnummers die gewonnen hebben binnen de Limburgse kringen van Veldeke. En die gaan hier gedichten voordragen. Dat doen ze gans uit de kop. En ja, dat wordt schitterend. Er zit een jury van 5 personen, allemaal uit de toneelwereld en uit de wereld van het dialect. En die gaan dan kijken welk kind hier in de diverse categorieën die we hebben, welk kind hier de grote prijs in de wacht gaat slepen. Mag iedereen komen kijken? Iedereen mag komen kijken. We hopen dat heel veel opa's, oma's, broertjes, zustertjes en vooral de papa's en de mama's, die moeten zorgen dat die kinderen het dialect blijven spreken tot die hier zijn. Wie laat is het van u? En dat begint om 2 uur in Doksus.